de Hielers die wien ermee ophouden. En die hingen altijd wat voor concert weer dat ik alweer, man? Het Blauwe Maandagconcert weer dat dan. Christ, einde-concert in Rolbregen. Ja, nou vandaar de naam mee. Ja. Ja. Dat, wat Henk zei, van, er moest even een gelegenheidsband komen. En nou, zaten we aan dat wij de Rolbregen Broersband, omdat wij toch een bespelen 1 keer in het jaar in Café Rolbregen. Maar nou net aan het eind van het jaar, maar de tredde snijn in het jaar, de Blauwe Manje concert.